Goedemiddag mensen, mijn naam is Nico. Ik is van Groot Brak. Dit is mijn vriend Newton. Dit is Basie, Altino. Ik wil net mijn vriend sponsoren met hierdie baksinkers. Die is 60 sinkers. Hierdie is een jongman wat sy hengelry ernstig opvat. Ik wil hem net bless met hierdie ding voor sy tripje vir die naweek. Dankzij jullie allemaal op TikTok, allemaal zo bijtjes hulle. Ik is jouw Dino. Hier in mijn hand heb ik zovels en hoeken. Wat ik ga sponsoren van Newton. Dat is zachtheid op TikTok, zoals jullie allemaal kunnen horen. Het zachtheid op kantoor en alles. Ik sponsor hier die man met een paar goedjes. En ik hoop hij gaat zijn tripje genieten. Stil bij toe. Mag alles gezien gaan op die pad. Zoutbijkjes, hier die man is hard op pad naar jou toe. En dat is net stijve lijnen op kantoor. Jullie moeten gezien de dag het en hier praat ons net vast. Baie dankie. So ja, allemaal. Hierdie is nou drie lookjes. En Anto is hier zo 6 swivels. En is 10 pies. En ja, voor hierdie twee mannen wil ik maar net eens dankie zeggen voor de sponsor. Ik waardeer het bij je en we zien elkaar in stil bij.